Nee. Maar dan een keer. Nee, wel naar beneden. Na po. Dito na kami sa pinakataas. Sa pinakataas, Ikot na siya. okay naman pala, hindi ganun ka katakot kasi ano. Heel samen. So yan, umiikot na siya. Rotterdam. Met bonkend hart als de kuip trilt op haar ijzeren vesten. Een stad die werkt. De mouwen opstroopt als de dag begint. Proud to be. Not afraid of adventure. Always changing. The core of Rotterdam is to overcome challenges. Zelfbewustzijn. Zelfspot. Jezelf opnieuw uitvinden. Met je kubuswoningen en centraal station. De Erasmusbrug. De haven. De kop van Zuid. Poort van Europa. Maastad. Een plek waar mensen naar buiten kijken. Doorleefd, geleden en opgestaan. Littekens voor de sieraden van karakter. Architecture that mends and heals. A city that resurrected. Confidently making Pinaikot yung kuwit nating konti. Kuminikatan yung bad ka eh. Ano ko yung wala akong makikita sa baba? Ayoko din. Para ang Erasmus Bridge. Takot? Uy, tignan mo sa baba. Hello? Diba? University. Vanuit Tignan mo naman sa baba. Een metalen constructie als scheerlijnen houdt de klas overeind. In het donker verandert de Erasmusbrug als een waken van licht. Dat spreekt het contrast. Malapit na tayo sa pinakabataas. Connecting the past with the future. Looking beyond, one can see the red